Nou, dat doe ik. Blijf dan even staan. Ik ben Servé Hermans, de regisseur van The Great Gatsby. Ik maak het stuk omdat het al heel lang op de plank lag. We waren het al heel lang van plan. En juist nu, omdat ik vind de thematiek heel erg in deze tijd passen. Het gaat echt over de maakbaarheid van een mensenleven. Denk maar eens aan de huidige tijd, hoe mensen de beste versie van zichzelf proberen te maken op Instagram bijvoorbeeld. Dus wat dat betreft voelden het op een of andere manier dat we juist met dat oude verhaal weer heel dicht bij de polsslag van de tijd wisten te komen. Het verhaal gaat over The Great Gatsby, Jay Gatsby. Een man die eigenlijk uit het Middenwesten komt. Die zichzelf een enorme carrière heeft gelogen door list en bedrog. En uiteindelijk is hij de rijkste, meest aantrekkelijke man in het nieuwe geld in Long Island. En op Long Island organiseert Jay Gatsby enorme feesten waar iedereen komt. En later blijkt eigenlijk dat hij die feesten organiseert, maar veel sterker nog dat hij zichzelf zo'n rijk en succesvol leven heeft gelogen om het hart te heroveren van een oude liefde. Hij ging naar de oorlog, ze beloven elkaar eeuwige trouw en bij terugkomst uit de oorlog blijkt zij getrouwd te zijn met een andere. En hij organiseert dat, allemaal die feesten en hij liet zichzelf dat betere leven in de hoop dat die Daisy Buchanan, want daar gaat het over, dat zij op een dag aanwezig zal zijn op die feesten. Dat ze zal zien hoeveel rijkdom hij heeft vergaard, hoe succesvol die is geworden en dat zij bij hem terug zal komen. Dat is het uiteindelijke doel. Ik heb Jeroen gecast omdat al heel lang The Great Gatsby op ons nachtkastje lag. En dat ik dacht, ja, ik kan het maar op twee manieren maken. De eerste ding is, ik moet een beetje loskomen uit de jaren 20. Want dat beeld van de jaren 20 hangt zo vast aan het boek. En hangt zo vast aan de referenties die je hebt met die film. Dat ik dacht, nou dan wil ik op een gegeven moment op een bepaalde manier aan ontsnappen. Om er echt mijn eigen stuk van te kunnen maken. En het tweede was, vind maar eens iemand die Gatsby kan spelen. Zo'n onzichtbaar middelpunt. Dan heb je iemand nodig die eigenlijk boven het acteren eigenlijk nog iets anders van nature meebrengt. En toen de naam Jeroen van Koningsbrugge in een gesprek met een andere acteur, Daan van Dijsselbloem, die ook meespeelt, viel, toen dacht ik, maar dat is hem. Dat is iemand. Als hij binnenkomt, dan verhoudt zich meteen de hele ruimte tot hem. Hij is altijd al van nature een soort natuurlijk middelpunt van een ruimte of van een feestje of van een café. Of waar je hem ook eigenlijk neerzet. En die natuurlijke kracht die hij bezit als mens en als acteur, ja, die wilde ik heel graag al mee hebben in het stuk. En ja, ik denk niet dat we een Gatsby zouden hebben zonder Jeroen. Het decor is het idee van Ian Clerks, decorontwerper, fantastisch decor. En het is een verwijzing naar Crystal Palace. En Crystal Palace was een gebouw in Londen waar de wereldtentoonstelling gehouden werd. Het bestaat volledig uit glas en uit staal. En op zo'n wereldtentoonstelling kon de wereld eigenlijk kennis maken met de overzeese gebiedsdelen die zij nog niet zo goed kenden, maar ook met alle mogelijke uitvindingen die er waren gedaan. Dus het was echt een plek waar je even een inkijk kreeg in de nieuwe wereld. En niet toevalligerwijs is een gebouw uit glas en staal, dat dachten ze in die tijd, nou dat is onverwoestbaar, maar toch is zowel Crystal Palace, maar ook het Paleis voor Handelsvlijt, voor Volksvlijt in Amsterdam, wat eenzelfde soort gebouw is, die zijn daadwerkelijk afgebrand vlak na de opening. Dus dat vonden we een heel mooi parallel beeld. Zo'n Crystal Palace, als het rijke, grote, prachtige paleis van de vooruitgang en van de toekomst, wat Gatsby gebouwd zal hebben.
En dat eigenlijk voordat het goed en wel het licht vangt dat het zou moeten krijgen, brandt het al af. Ik ben Sam Jonge, ik ben eerste inspiciënt bij The Great Gatsby. Dat houdt eigenlijk in dat ik verantwoordelijk ben voor de techniek. Ik ben het aanspreekpunt voor de acteurs en voor de technici van het huis. En ik zorg dat de voorstelling goed verloopt op de vloer. In de repetitieperiode zorgen we dat het decor klaar is voor als we naar de grote zaal toe gaan. We zorgen dat het logistiek allemaal goed verloopt en we zorgen dat het allemaal past in het theater. Dat proberen we allemaal zo goed mogelijk voor te bereiden, zodat als we in het theater aankomen, dat we meteen aan de slag kunnen. In het theater bouwen we dan het decor op. En dat is de eerste keer natuurlijk altijd een beetje zoeken hoe het dan allemaal past. En dan gaan we met de acteurs en met de rest van de techniek gaan we het afmonteren. En dan maken we de voorstelling eigenlijk klaar voor de première. Als wij op tour zijn met de voorstelling, dan begint onze dag rond 12:30 's middags. Dan komen wij het theater binnen, dan beginnen we met een kopje koffie. En dan om 1 uur gaat de vrachtwagen open, dan halen we alle decor eruit samen met de jongens van het theater. Dan bouwen we alle decor op, het licht, we stellen het licht, we doen soundchecken. En dan om 5 uur komen de acteurs binnen, dan gaan we een hapje eten met z'n allen. Dan hebben we daarna een soundcheck met de acteurs. En dan om 7:15 gaat de zaal open, komt het publiek naar binnen en om 8 uur start de voorstelling. Na de voorstelling breken wij alles weer af, gaat het allemaal in de vrachtwagen en rijden wij door naar de volgende stad van de dag daarna. Slapen we in een hotel en dan begint het weer van vooraf aan. Het decor bestaat eigenlijk uit 3 delen. We hebben een vloerset, een tussendak en een bovendak. En op de vloerset wordt geprojecteerd met 3 beamers van beneden, die kunnen ook rijden. Dat staat op een soort kar. En in het dak komt in 2 delen een dak naar beneden waar ook op geprojecteerd wordt. En dat doen we in totaal met 9 beamers. Dus elk vak van het decor heeft zijn eigen beamer. En we hebben het zo gemaakt dat als het decor naar beneden komt zakken, dat de projectie meegaat. Dus je hebt eigenlijk altijd beeld op het decor. Het leuke aan dit werk is dat je eigenlijk, als de première is geweest en je gaat op tour, elke dag in een andere plek bent. Je werkt elke dag met andere mensen. En je doet eigenlijk elke dag hetzelfde, maar geen enkele dag is hetzelfde. Omdat je steeds met nieuwe mensen werkt, je moet steeds opnieuw vertellen hoe de voorstelling in elkaar zit. En dat houdt het ook spannend, omdat niet elk theater is hetzelfde. Dus de voorstelling is ook nooit 2 keer dezelfde voorstelling.